Stichting De Groen in Dokkum organiseert een hoop activiteiten in het teken van kunst en cultuur. Wij vinden dat er in Dokkum en zeker in uw gemeente voor alle mensen iets bereikbaar wezen moet op het gebied van kunst en cultuur. We beginnen dit jaar een mooie carousel gewoon eigenlijk met het ROC. Al je leerlingen jochten gaan je west en die mochten op een middag een workshop volgen. En dan de volgende week kwamen ze weer en dan hingen ze weer een orenworkshop. Dus kennismaatje met nieuwe technieken en orenmaterialen. Dat vinden we belangrijk dat mensen de kans ervoor krijgen. Op dit moment hebben we dus een relatie met onderwijs. En dat is fantastisch, want jongelui een siertje plantje op dit terrein is wat we graag doen. En een aantal bewoners van De Groen die zijn heel actief met het zelf. Van cursussen of van workshops. Dus dan is het wat je binnenkomt weer heel divers, zo'n publiek. Ja. Binnen het oude schoolgebouw binnen het zien lokaal waar ieder zijn eigen tak van sport uitviert. We hebben zien lokaal en in alle lokalen gebeurt wat oors. Pottenbakken hebben we erbij, beeldhouden. We hebben ook yoga, voor liedsen, voor tieners, maar ook voor volwassenen. Theater gebeurt hier. We hebben André die doet Gravity. Fotografie hebben we erbij. En nog hiermee schilderen. We hebben Hetty erbij, die doet schilderen en tekenen. Die houdt er ook les in. Om verschillende doelgroepen. Die houdt onder andere les in om mensen met dementie. Dus die pakt wel heel diverse doelgroepen daarin. In De Groen kist ik nog die aanmelden via de site bij Martine Roodvoets. En zij is een dame met een heel soort kennis over kruiden en planten. En zij neemt die dan mee op een kruidenwandeling. En vervolgens gist mij die kruiden theemaatje of zelfs verwerken tot crèmes en tincturen. Voor deze simmer had ik een hoop activiteiten op de planning staan. Nou, we hadden dit hier een heel programma samengesteld, maar eigenlijk iedereen die actief is in De Groen. Dus er weer van alles te doen, potten bakken, fotografie, yoga, nou, neem het maar op. Ook deze week is er nog wat te doen. Het simmerprogramma heet Uit de Kunst, omdat we binnen De Groen kunst en cultuur breed joggen. Dus het gaat net alleen nog over schilderen, maar dus ook over iets leuks als yoga. En ik elke keer wel de uitdrukking uit de kunst. Dus we vonden dat een mooie titel om ons programma mee te gaan. Deze week kunnen mensen je nog terjochten voor yoga van Fiona, voor volwassenen. Voor een workshop kinderyoga in combinatie met theater. Er is nog een workshop pottenbakken en er is een fotografische stadswandeling, als ik het zo goed zeg. Dan is het dus de bedoeling dat mensen Dokkum ingaan, de stad ingaan en foto's maken. Nou, we zijn krijg van de simmer begonnen met het organiseren daarvan, dus het weer wel wat qua dij. Maar we krijgen wel hele positieve reacties op. En we zullen volgend jaar zeker wat jadder beginnen. En dan wordt het vanzelf krijgt het misschien wat meer bekendheid dat het vaker dienen wordt. Dus zo willen we toch meer mensen bereiken en beloeken bij alles wat we hier doen. We werken voor uzelf als één Pitters. We hebben gezamenlijke activiteiten op het gebied van kunst en cultuur. En daarvoor zie we straks ook weer partners van hele andere richtingen. Omdat we in dit gebouw hoop ik straks weer mooie dingen organiseren kunnen. En de doelgroep ouderen had hier een plak. Dus we willen graag een sociale functie aan het gebouw toevoegen voor de buurt. Of een sociale functie mixed met creativiteit voor ouderen of andere doelgroepen. Alle informatie over het programma, maar ook over wat er te doen is in De Groen, is te vinden op onze website. En dat is www.de-groen-dokkum.nl.